maar die gaat uit mij onze boog terug. Oh ja, mooi. Goed erachteruit. Ja. Ja, dat is het. Is wat dan. Dat vind ik knap van mij, Ronkema. Hoe is dat? We wachten maar even af waar ze is. Ik bedoel, ze is tussen hier en afdeling 6, daar zit ze ergens. Oh. Hoe kom ik hier nou weg? Oeh, hoe kom ik hier nou weg? Ze wachten mij op 3. U bent op de verkeerde verdieping. Ja, dat is het. Ze waren filmen en ineens zijn ze weg. Nou. Dan win je er eindelijk. Ja, dat verloren. Ja. Nou, ik denk, blijf maar rustig. Ik kom vanzelf waar ik wezen moet. Ja.